Annelie de Korte. Zij is de winnares van deze prijs. Beste speelster onder 21. Het supertalent, zo wordt ze door menig mens omschreven. Zij wordt zometeen door deze deur binnengebracht door haar vriend Koen van Roekel. En ze heeft geen idee. Verrassing! We zijn hier speciaal voor jou. Er wordt geen interview opgenomen met Koen, maar jij bent... Jij bent gekozen als beste speelster onder 21, dus deze is voor jou. Oh, leuk. Gefeliciteerd. Dank je. Ja, ben je verrast? Ja, ik stond er natuurlijk bij, dus de kans was er. Maar ik vind wel gewoon de bevestiging dat je het hebt, is wel leuk. Ja, want het is gekozen door alle andere spelers, speelsters, coaches, scheidsrechter. Dus best wel een erkenning. Je hebt natuurlijk best wel een goed seizoen achter de rug. Verdedigend, heel sterk. Aanvallend, steeds dominanter. Team NL. Ja, er is veel gebeurd dit jaar. Ja, had je dat verwacht? Nou ja, van tevoren totaal niet. Vorig jaar speelde ik nog in de A1. En nu dit jaar gewoon superveel meegemaakt en heel veel stappen gezet. Dus dat is heel leuk. Ja, en wat kunnen we allemaal nog wel van jou verwachten? Nou ja, ik hoop dat ik nog veel meer ga leren en nog beter word. En dat ik uiteindelijk gewoon vast bij Team NL en hier gewoon echt zeker voor mezelf mag zijn. Ja. Als een plekje, zeg maar. Ja. Nou, ik denk dat dat wel goed komt. Ik wil je heel erg feliciteren. Beste speelster onder 21. Meer dan terecht, denk ik. En ontzettend leuk om deze prijs aan jou uit te mogen reiken. Dank je.